Mijn naam is Thomas van Leeuwen. Ik ben werkzaam bij de Stichting Museum Buurtspoorweg in Haaksbergen. Ik ben al 33 jaar vrijwilliger. En van sinds 1995 werk ik als vaste medewerker bij het museum. Dit is een bus die op rails kan rijden. Het is een zogenaamde railbus. Je mag er niet inrijden met een rijbewijs. Je krijgt een interne opleiding om er uiteindelijk op te mogen rijden. In de jaren 30 van de vorige eeuw hebben ze in Duitsland geprobeerd om, toen ze geen stoomlocomotief meer moesten gaan rijden, geprobeerd om makkelijker treinen te kunnen laten rijden. Wij in Nederland noemen dat het light rail. En wij dachten altijd dat wij dat in ons poldermodel in Nederland uitgevonden hadden. Maar dat hebben de Duitsers dus eigenlijk het concept al bedacht in de jaren 30 van de vorige eeuw. En toen hebben ze aan een busbouwer letterlijk gevraagd, maak een keer een bus met vier spoorwielen eronder. En dat staat hier. Nou, ik ben eigenlijk mijn hele leven al gek van treinen. Mijn moeder zegt ook altijd een beetje gekscherend van Thomas die kon eerder trein zeggen dan dat hij papa of mama kon zeggen. En toen ik een jaar of 8 was, kwam ik hier eigenlijk al in het museum. Er zijn ook foto's, jeugdfoto's, dat ik hand in hand met de conducteur hier over het trein loop. En mijn vader liet mij dan achter op een bankje. En mijn ouders dachten dat ik heel erg braaf de hele dag op dat bankje bleef zitten. Maar natuurlijk niet, ik struinde over het hele terrein. En ik kwam dus uiteindelijk terug weer met zwarte kleren en zwarte handen. Samenwerken met de vrijwilligers binnen het museum en het contact met de bezoekers van het museum. Dat vind ik heel leuk om te doen.